Hey, leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe vlog. Vandaag gaan we het hebben over de cruiseactiviteiten. Die mochten we eindelijk boeken, dus laten we snel een kijkje nemen. Na je allereerste cruise hoor je automatisch tot de Castaway Club. En deze club bestaat uit meerdere levels die je kan halen. Zo heb je zilver, goud, platinum en pearl. En bij deze statussen horen weer extra voordelen die je kan inzetten bij het boeken van je cruise, tijdens de voorbereidingen van je cruise en op de cruise zelf. Zoals je dus hier kan zien heb je verschillende voordelen bij je Castaway Club membership. Maar voor ons is het nu belangrijk wanneer we dingen mogen boeken. Onze Disney Treasure Cruise wordt onze tweede cruise, maar onze eerste als zilveren Castaway Club member. Dat betekent dat we nu dus 90 dagen voordien onze activiteiten mogen boeken. Het nadeel van die boeken van de activiteiten is dat het om 12 uur 's nachts Eastern Standard Time is. Dat houdt dus in dat het in Nederland 6 uur 's ochtends is. Dus alvast even een kleine waarschuwing. De volgende beelden kunnen schokkend zijn op het zicht. Bijna 5:06 in de ochtend. En het is tijd om onze cruise activities te gaan boeken. Heel benieuwd naar dit proces. Ik ben hier nog niet eerder doorheen gegaan. Op de Wish hebben we namelijk helemaal geen activiteiten geboekt. Dus laten we kijken of het een beetje gaat lukken. Want ik ben op zoek naar een hele specifieke activiteit. Waarvan ik niet eens weet of ze hem wel daadwerkelijk aanbieden. Dus dat wordt nog spannend. Je gaat dus naar de Disney Cruise Line website. Het is nu 1:01. En we zijn eigenlijk even aan het wachten totdat dit cruise activities, totdat opengezet wordt. En dat zou dus binnen nu in een paar seconden moeten gaan gebeuren. Dus we gaan de pagina gewoon verversen. En nu zetten we dus op Book Now. Nou, ik ben dus op zoek naar één specifieke, dus daar ga ik eerst naar op zoek. En daarna lopen we het nog even door. Ik denk dat het om de duining staat. Oh, dat laden steeds. Dat duurt lang. Ja, eigenlijk iedereen die nu een zilver is, verwacht ik dat hij nu probeert al zijn spulletjes te regelen. A few moments later. Nou, ik denk dat het nog spannend gaat worden of hij er is. Ik vrees eigenlijk van niet. Nee. Ik ben dus op zoek naar de dessert experience in Enchanté. Ik heb dat op de Wish wel gedaan. Maar zo te zien voorlopig nog niet op de Treasure. En balen. Kom nou vroeg je bed voor uit, hè. Maar goed, laten we nog wel even iets boeken. Zijn niet voor niets het bed uitgekomen. Al had ik niet hiervoor om 5:15 mijn werk hoeven zetten. Want Raymond wil namelijk graag gaan snorkelen. Dus even kijken of we dat kunnen vinden. Er is dus genoeg te doen op Castaway Cay, zoals je kan zien, hè. Lijkt me ook leuk, paracelen. Snorkel Lagoon Equipment Rentals. Dan kan je dus selecteren voor wie het is. In dit geval voor Raymond. En je moet er dus altijd een tijd aan koppelen. Dus die 8 uur 's ochtends, dan kun je er niet eens om, maar hè, dan is het in ieder geval voor de dag geregeld. Activiteit. Ik zal even checken, maar een cabana die zal echt niet beschikbaar zijn. Zie je, de Family Beach cabana's die zijn op. Daar zal ik er ook niet op te wachten om $880 uit te geven. Dat is de andere kant, hè? Hebben ze daar geen 4 persoontjes van of zo? Nee, dus daar hoef ik sowieso niet meer naar te kijken. Ook al zou er één vrijkomen. Linda neemt hem niet. Dat de activiteit die ik heel graag wil er nog niet bij staat, betekent niet dat ze hem helemaal niet gaan doen. Dus dit zou ik de aankomende tijd even in de gaten moeten blijven houden. Maar voor nu ga ik nog even terug naar mijn bedje. Straks weer fris en fruitig er tegenaan. En dan zal ik hier nog even wat verder doorheen lopen. Several days later. Nou, zoals je dus hebt kunnen zien, heb ik al een onderdeel geboekt. Maar laten we nu even rustiger doorheen bladeren, want daar had ik 's ochtends niet zo heel gek veel zin in. Je gaat dus naar de Disney Cruise Line website. Dat is officieel disneycruise.disney.go.com. Daarin gaan we naar de Cruise Activities. We beginnen dus even op dag 1. Op dag 1 kun je niet heel gek veel toevoegen, want ja, je stapt pas rond de middag aan boord als het mee zit. Je vertrekt tegen 1 uur of 4, 5.
Dan heb je het al druk genoeg, want je moet nog eten en dergelijke. Maar goed, er zijn een paar opties die je kan kiezen. Laten we beginnen met het onboard van. Nou, het eerste wat je nu kan zien is de fotopackage. En de fotopackage ben ik nog even aan het overwegen. Mocht ik die willen nemen, ja, dan is het gewoon veel goedkoper om dat vooraf te boeken dan achteraf. De Bibbidi Bobbidi Boutique is dus ook heel leuk als je kleine kinderen hebt. Volgens mij moet je daar, kan tot 12 of 14, eens even kijken. Nou, tot 12 is het hier. Dus dat komt voor ons helaas wat te vervallen. Zouden ze echt voor volwassenen moeten doen. Nou, wat hebben we nog meer? Heel veel wat ondertussen uitverkocht is. Want ja, volgens mij kan nu iedereen ondertussen boeken. En dat heb ik al een tijdje geleden gedaan dus. Maar we kunnen wel even kijken of de activiteit die ik heel graag wilde doen eindelijk beschikbaar is. Al verwacht ik van niet. Maar goed, de onboard van heb je dus ook de alcohol tastings. In dit geval is het bourbon en champagne. Onder andere. Dag 2, at sea. Dan heb je wat meer opties. Want jij moet een hele dag vullen op zo'n schip met iedereen. Niemand gaat eraf. Nou, de Royal Gathering, die wil ik dus nog wel boeken. Dat kan helaas pas 30 dagen voordien. Maar daar kom ik dan op terug. Nou, een heleboel tastings weer. Kijk, en dat nu iets uitverkocht is, wil niet zo zeggen dat het zo blijft. Want er zijn genoeg mensen die denken, ik wil er even over nadenken. Ik leg hem vast, want zoals je ziet, er is heel veel uitverkocht. Maar je kan het ook weer gewoon annuleren. Want je betaalt het pas, ik geloof dat je tot 24 uur van tevoren kosteloos kan annuleren. Dus sowieso op het schip zelf zullen er ook nog mogelijkheden zijn om dingen te boeken. Je hebt nu een beetje een idee hoe dat eruit ziet. Laten we eens kijken naar de dining, want in die categorie ben ik op zoek. Naar de Enchanté Dessert Experience. Maar tot nu toe is het alleen diner en lunch. En het is sowieso uitverkocht. Maar dan nog, het zijn niet de dingen die ik zoek. Ik ga namelijk geen 135 euro per persoon aan een etentje uitgeven. Want ik ben een veel te moeilijke eter. En de desserts, die zou ik lusten. Laten we het daarop houden. Helaas wordt die momenteel nog steeds niet aangeboden. Maar goed, ik blijf gewoon controleren. Zelfs op het schip ga ik het vragen als het nodig is. Ik hoop echt dat ze het gaan doen, want ik heb er speciaal een leuk jurkje voor gekocht. Nou, laten we ook nog heel eventjes kijken naar een dag waar we bij poort liggen. Want dan heb je dus de Port Adventures. En die wisselen echt wel per poort. Laten we beginnen met Cozumel, Mexico. Nou, daar hebben we bijvoorbeeld een national park waar we heen kunnen. We kunnen een city tour bij Trolley doen. Passion Island bij Twister. Nou, klinkt leuk. Een stranddag. Nou, ik woon in Zeeland. Daar kan ik ook prima naar een strand. Met een katamaran. Een buggy en snorkel experience. Je kan een dolfijnenontmoeting. Heel leuk trouwens. Manatee encounters. Manatees zijn ook leuke beesten. Nou ja, heel veel boten. Je kan een elektrische fiets huren. Een perfect margarita workshop. Cocktails en mocktails. Klinkt ook heel erg leuk. Het lijstje blijft maar doorgaan. Je kan salsa en salsa. Nou, dat zal het zijn, eten en dansen, denk ik. Je hebt echt heel veel activiteiten. Nou, we hebben ook nog activiteiten die allemaal uitverkocht zijn. Het Alebria Painting Workshop. Dat zag er wel leuk uit. Daar heb ik een filmpje van gezien. Maar sowieso is dat geen optie meer. Dan nog, hoe leuk ik al deze activiteiten ook vind. Dit wordt onze allereerste keer 7 dagen op een cruiseschip. Als ik naar een all-inclusive hotel ga, dan boek ik ook voor het hotel. En ja, soms ga ik er heel eventjes af om even rond te kijken. Maar in basis ben ik gewoon in mijn hotel. En zo beschouw ik dit schip ook heel even. Het is een soort van all-inclusive. Alcohol even niet meegeteld. Tuurlijk ga ik er een keertje af bij Cozumel. Jamaica waarschijnlijk ook. Maar in basis zal je ons heel veel op het schip gaan zien. Het schip ziet er namelijk zo ontzettend fantastisch uit. Er is zoveel te ontdekken. Mexico klinkt ook leuk, maar dan boek ik wel een aparte vakantie naar Mexico. Dus hier een Port Adventure, dat ga je ons niet zien doen. Je gaat Mexico zelf ga je wel heel even zien in onze vlogs. Maar in basis zal het echt heel veel cruiseschip worden. En dan zouden we bijna vergeten dat je ook al je activiteiten gewoon via de app kan boeken. Dus laten we dat ook nog heel even doen. We zijn nu een paar dagen verder en ik ben er wel over uit dat we dus toch het fotopackage gaan nemen. Dus je gaat naar de Cruise Line app. Die starten we even op. Als je helemaal in de app bent, dan ga je naar My Plans. En dan kun je per dag dus de activiteiten bijboeken. Nou, de fotopackage staat onder dag 1. Dus we willen de onboard fun. De eerste die je dus tegenkomt is de fotopackage, de Unlimited. Die gaan we selecteren. Ja.
Nou, check availability, maar dat zal het probleem niet zijn bij deze. Ja hoor, die willen we. En we zijn geboekt. Dus als het goed is, moet hij nu ook gewoon bij mijn plannen komen te staan. En dat doet hij ook netjes. Dus nu alle foto's die we op het schip laten maken. Dus dat kan al in de terminal zijn, dan maakt ze altijd een leuke foto. Of wanneer je daadwerkelijk daar binnen bent. Daar hebben ze leuke drop-downs. Je kan met characters, noem maar op. Dat zit er nu allemaal bij in. En die kan ik dus gratis downloaden. Nou ja, gratis. Dat was heel eventjes kort over onze cruiseactiviteiten die we geboekt hebben. Hoe de site eruit ziet, hoe je het moet doen en wanneer je het mag doen. Het volgende punt op ons to-do-lijstje, dat staat binnenkort voor de deur. En dat is het boeken van de dining reservations in Walt Disney World. Dus wil je hiervan op de hoogte blijven, volg dan zeker het kanaal. En als je dit een leuke video vond, geef het ook even een likeje. Heel erg bedankt weer en tot de volgende. Doei!